Gefragt mich, wie der Reis bevallen ist. Ja, ich wünsche iedereen een enkelreis van Maastricht. Super! Want daar gaat het eindelijk ook want volgens mij heel Maastricht gebeurt het. Ook dit jaar weer. Vastelavond viert het volk van Maastricht. Hij staat er voor u. Zie je hoe lustigheid? Bastiaan de Eerste. Het rangeerwerk van Tim Almagor. Hoe lustigheid. We hebben dit jaar het oudste, het schoonste en het chicste materiaal gezocht. En ook van stal gehaald. Een uur. Een uur hij op de statie van Maastricht te kunnen verwelkomen. Zelfs ook een spoorwegmuseum in Utrecht is er hier komen. Maar dit jaar er ook. Ik heb mijn excuses al aangeboden aan Odin, want het vorig jaar had het Heubelaar. En toen sneuvelde een trein in Hilversum. Dat kind gebeurt. Maar dit jaar horen we. Bij het 101 jaar bestaan van de statie van Maastricht. Ik groet u ook namens iedereen van deze week. Want veel vinden het iedere keer weer chic omheen. En het begint te kennen en te maken stoom van de joyeuze entree van u in uw stad Maastricht. 3 dagen feest, vol lol en plezier in de Mommezij, stad van plezier en charité. En ieder jaar weer opnieuw, en ik kan het met een glashart zeggen, al 30 jaar zeg ik dat nu, zie je veel de groets op een uurheid op de statie van Maastricht te mogen ontvangen.
Maar moet hier ook geweldig goed op, dames en heren. Hier stelt hij voor u genoeg voor de allereerste keer in zien hoe God die sprak, hoe Heer 3 dagen lang door gans Maastricht zal gaan. Volk van Maastricht, volk van de Mommezij, stad van plezier en chariteit. We zien groetschap dat we dit jaar weer hebben. En een ceremoniemeester kunt het iedere keer weer heel apart u heet te mogen ontvangen. Ik heb ons dus even gememoreerd. Ik zou in dit jaar mijn verhaal kunnen houden van ceremoniemeester van de statie van Maastricht. Maar ik wil het terugbrengen nog niet 30 prinsen, maar nog een stuk of 3, 4. En de allereerste, en daar ben ik nog altijd heel erg goed op, was Mats de Tweede in 87. De pa van Stephanie. Dat was mijn allereerste hooglastigheid die ik huid mogen ontvangen. Met knikkende knieën. Maar toen ik wist dat het man was, dat bij mij in de straat woonde, maakt dat allemaal een stukje makkelijker. Ook nu maakt het voor mij een stukje makkelijker, dat ik in ieder geval Stephanie ken. Die vertallige weer. 86, 87 hebben ze al even gememoreerd. Maar wat voor mij ook belangrijk is geweest, 89, 2 jaar later. Mijn vrouw, Stertor, Maria, waren in verwachting van onze tweede Tom. Zou nog een week of 3 moeten rondlopen, maar ik kreeg hij toch alvast gewoon des gynaecoloog, want dan zou je snoet kunnen weten. Carnavalsmaandag is er geboren, want het is uiteindelijk nog een echt carnavalsjongste geworden. Vandaag 27 jaar geleden kwam Heer op deze wereld. Via Tom. Er zit nog jaren bij die ik zou willen vergeten. Dat heb ik namelijk gemist. In 94 heb ik het gemist. Maar door een gezondheid. Maar ook dat is gek, dat gebeurt iedereen. Hooglastigheid. Mijn verhaal wil ik niet te lang maken. Mijn verhaal wil ik eigenlijk een stukje inkorten ten faveur van zien hoe lustigheid erbij ons zit. Want jaarlijks is de mogelijkheid altijd dat de tempeliers naar de vastelavondvereniging van de Nizerweeg komen. Alleen dit jaar was het zo krap het seizoen dat het allemaal niet ging. En daarvoor wil ik en wil zien hoe lustigheid u hier in de orde van de Nizerweeg. En daarvoor geef ik hem alvast deze medaille. Want als u dacht bij een ceremoniemeester moest er rekening houden met alles wat kan gebeuren. Hoe lustigheid, ik heb het al eventjes gezegd. En voordat ik namens het officiële gedeelte wil overgeven aan de directeur van de Nizerweeg, wil ik toch nog iets speciaals doen, met name richting Stephanie. Ik heb een bloempje, persoonlijk bloempje voor Stephanie. En dan vind ik dat nu uiteindelijk het woord is aan de directeur, die dit jaar het uitgenodigd om u speciaal het woord tot u speciaal het woord te richten. Paul, mag ik dich nog verder volgen? Dames en heren, Paul Derks, directeur NSW. Dankjewel. Welkom. Welkom to nieuw plus. Dit was de eerste Stephanie Tempeliers Langs Nederlands Sporing. Heel goed van haar hart gehad. Knikkende knieën houdt men hier de Uber en dat is nog
zit al een beetje, want ik ben best wel aan de ene kant zenuwachtig, maar ook trots, omdat als beschreven van geboorte het automaat speelt. Dus nou ja, trots is eigenlijk nog wat NS is op de traditie ja, zeg maar, dit soort dingen te blijven doen. Maar goed, de werkplaats van net reden, nu ga je naar het brengen en nu ga je welkom eten. Schoen dat je er niet ziet. Voor velen eigenlijk, carnaval is cultureel erfgoed, dat moet groot behouden blijven. En eigenlijk vinden we dat van de Nederlandse spoorwegen natuurlijk ook cultureel. Dan denk je misschien, wat staat er in de raad packs krijgen? Nou, we zien de afgelopen jaren natuurlijk behoorlijk in het neus geweest. En niet altijd even positief. Maar gesjoemeld, wat er geroken, niet integer gedrag en dat soort dingen. Dus ik denk van, ik ga nu in een packs gestoken met hulp van deze manier om te laten zien dat dit de integriteit zelf is. Dus vandaar. En dan heb je er nog eentje, dan moet ik even verder voor, er zit een zinnetje die hebben goed geen vreugdige mond. Dat zit erin. Vandaag is de kleuren van de nest. Ja, heb ik weer die kleuren niet op. En je ziet die komen met een groene trein. Mat 6 keer. Verder hebben we ook nog een roeitrein gehad. Bijvoorbeeld de Blauwe Engel die ook besteld worden. En natuurlijk hebben we dus nieuwe treinen die gewoon in Gent. Maar dan nog de carnavalskleuren. Dus NS is carnaval en dan weer zit het in het bloed. Nou, ik zal het niet te lang houden. Ik heb ook altijd, heb je begrepen, een officieel taak. We zijn al 4 weken bezig. Dat is dan niet in het Schoenenpark, maar in Aardagleier, maar heel niet druk. En je moet een boven van een paar meter van leggen, heb ik al niet gezien. Dat is zeker al. De kopen rangeren over. En Henny, je moet ook nog los. Ik ben in dit geval onze directeur. Ben ik ook op het oplossen. Om even wonder te zien dat ondanks het tekstje wat er is, ook de conditie heeft een week vanaf de valse wal een paar dagen goed vooruit te kennen. Dus voor ook verdienen aan zeer horen en bloos samen met veel onrustigheid en dan zie je dat je altijd weer de conditie hebt op het brief hierin. Volgens wie is dat gelukt? Klopt dat? Ja, dat was goed. Dat was goed. Ja. Ja, het is natuurlijk heel druk en ook zo voor mij nog even dat Prinses Stefanie de Hornig is, dus ook die zou ik nog even geven. En eigenlijk ook nog carnaval, als er een voetrust is, is er toch ook nog leven misschien wel. En dan zeg maar, dus lekker goed te rusten en wederom die prachtige trein van dus die is het als ja. Witserij, dat moet ik altijd. En noem mijn laatste taak, ik weet gewoon nog mee. Het is ook wederom traditie dat we tempelen in het zonnetje gezet worden. Dat ik op de dag gebeurt van alles wat er ook is. En ja, het is de voorzitter van de PR-commissie, dus dat helemaal glimmering van de stem. En wij nam het badjakketje, dus ben ik wel aan het steken, maar moest ik toch vanmorgen met een paar even vragen wat
een soort couillon. Ja, dus dat ken je dan, hè? Dus maar Paul Joosten, dat is geen idee van daarvoor wel, hè? Dat speelt helemaal. Ik vind dat op dit moment even een goed applaus voor geven aan Polen. Ondanks de bestreken, ondanks dat het iemand is, hij moet kunnen praten. In zijn eigen taal is het natuurlijk een stuk lastiger en zo zijn Hoog-Hollands. Dus allemaal de directeur. Polen, hartstikke bedankt voor dit chique gemaakt. En ik ga de wortel de boel opvolgen. Speel een stukje. Dank u wel. Hoegelustigheid, een magnifieke ontvangst. Hij in de hal van de statie, in de streek, de afgekeerd hier van het welkom. Zo meteen ook over de Albrug te komen richting de Meer. En voordat het zo niet is, ligt uit. Welkom natuurlijk een paar prinselijke waarschuwingen. Dan zien we ook hoegelustigheid, stadsprins Bastiaan de Eerste. Goedemiddag dames en heren. Dat maakt ten ons het recht zoals je ons optreden. Prachtig in die oude, chique trein van 46. Het geboortejaar is dan niet bij de ouders. Chic. En dan hij toeskomen ook in dit gebied, in dit huis van Gert Kupers. Een van
bij die chique Limburgse architecten er zo goed op zien. En het werkplaats, hoe je iedere dag mag zien, is ook gerenoveerd worden op je. Dus het voelt geen heel erg goed toe. En daar inderdaad die schilderdak die edel is. Nou, die wil ik ook maar een keer maken op deze manier. Fantastisch. Dames en heren, wortelen boeren nog niet. Chic tot hij zit. Prachtig gespeeld. Gewoon eens nog zien. Dat weet ik zeker. En ik ben zeker dat hier, want ik zie dat alles nu, dus hij in de chic organisatie. Hier zijn allemaal helemaal veerdig voor die chique veerdag goed aankomen. Vandaag nog en morgen komt er de merk. En dan lossen we die 11 uur met onderschuld. En dan gaat het echt gebeuren. Iedere keer niet wachten. Dit tekstje is nog makkelijker om in te popelen als het tekstje van de afgelopen 4 weken. Dus dat gewoon voldoen. Dames en heren, ik wil u een hele chique Maasdalander wensen. En roep met me goed. Lang leven de streek en lang leven de streek de Maasdalander. Hier de piep! Hier de piep! Hier de piep! En rond dat hebben we gewoon lang leven Prins Jo de Eerste en lang leven Prins Bastiaan de Eerste. Hiep hiep hiep! Hiep hiep hiep! Hiep hiep hiep! Hoe rustig heen. Maar er zit iedereen heen gekomen om de lui even zo te spreken. Maar je wil natuurlijk ook een appreciatie dat je kindbaar maken naar een aantal lui die zeer important zijn geweest. Een tv vanaf nul, het bedrijf tot heen gekomen, heen in de statie van de streek. En de eerste die ik hier een beetje zou willen vragen, dat is de heer Paul Dierings, de heer die de schoen heeft gesproken in een taal waarvan we zeggen van, dat klinkt een beetje in de doer. Ik kom even bij de plustigheid. Monseigneur Dierings. Nou, hoe lustigheid, dat is een prima titel om aan tegen de ballen vast te geven. Hoe lustigheid, het is al een super meneer, ook heersentief welkom geeft. Hij heeft heerlijk bij aangezitten in de coupé op zich gemaakt, maar hij zich toen zo geprepareerd heeft, zelfs in de papa op een bal gevraagd, en dat heeft ons zo aangegeven. En Geer heeft gezegd, maar al datgene wat Heer betekent, dat Heer hem hier noteren met officier in de orde van de kapitein van Köpenick. Ja, hoe lustig is. En dan natuurlijk eventjes nog hier. Ja, het is een soort heintje daar. Het lijkt in stand. Henny Willems, hoe lustig is. Als hij altijd, en ik heb nog weer gezegd, dit is absoluut voor de eerste keer dat ik het kan doen. De hoe lustig is, welkom heten. Maar ja, dan heeft dat al zoveel hier gedaan. Al kent dat op een magnifieke manier. En dan wil hij geen echt stoppen. Nog hier zorg te vuren. Oké, volgend jaar kijk hier naar de bloemen en zeg ik dat ze. Hoe lustig is, maak even Henny Willems even vragen. Je weet ook, de schrijver door Alia, die ziet weer de portie volhouden, dan wil ze niet weten. Maar je hebt het wel weer het door Alia. Chic, proficiat. Ja, hoe lustig is. En voor datgene wat hier allemaal betekent voor die Vasteland, hij in de streek, wil fungeren noteren met goed officier in de orde van de kapitein van Köpenick. Hoe lustig is. Neven u, dat is dit natuurlijk jongens, de prins Jo de Eerste van de Blauwe Engelen. Heerst hij, en dit is eigenlijk zijn toes. En hier heeft u gewoon van harte welkom geheten. Er is ook metgekomen van de Achterhoorlul heen naar de statie. En hier wil via Europrecitatie natuurlijk ook naar hem kenbaar maken. En hem compenseren met officier in de orde van de kapitein van Köpenick. Ja, hoe lustig is het? Ja, en dan doen we nog 3 importante lui die er toch voor zorgen dat hier zich binnenkomen.
Gerry Wanier. Dat is mens die al jaren zorgt dat het geluid heeft op zo'n magnifieke manier verzorgd wordt. Ik heb het zelf al gezegd. Het is heerlijk als ze het goed open en dan zit een heerlijke echo erin. En als ze dan een luidje springen of pak dat meteen op, werkt het altijd voor. Hoe lustig is het? Je wil een appreciatie heren kunnen door ook hun te steren met een eigen prinsenorde, de orde van Rodonkos. Van harte proficiat. Hoe lustig is het? Ja, en dan aan deze kant van het hek, daarboven wordt ook wel met de plek hoeveel stoel, want veel uren heeft zo af en toe eens heerlijk verzorgd door twee charmante dames die hele flesje geen water rondlopen en verzorgen tot weer wat niet één meer. Oh, oké. Nou, dat komt even bij de hoeflustigheid. Want ten eerste, dat is medicijn voor de keel en zo kunnen we in deze tijd ook goed blijven spreken. Hoeflustigheid. De tweede is gewoon, ja, we zijn toch gevonden. Ja. Ja, de roos en de bloem, hè. Hoeflustigheid. Zie, hebben we dat allemaal gezegd. Ik wil wel natuurlijk appreciatie naar hun toe tuinen door op hun te boetseren met haar eigen prinsenorde, de orde van Rodonkos, met de drijvende sleechtelseries. Alsjeblieft. Ja, mensen. Morgen een foto van gemaakt. Dankjewel dames voor de charmante bedeling en de heerlijke exercitie met vrienden. Dat is zoetlustigheid niet leuk. Kan ik u een fantastische opmaat wensen dat die vastelavond die dan zijn aan te komen. Onze ceremoniemeester Laurens Benks is onderweg naar het stadhuis om zich te prepareren op de marktovergang. Want die moet aan het volk komen en door lustigheid geeft het volk van de Sleegdal hier in het vuur. We wensen u dan zoetlustigheid en een fantastische vastelavond. Vastelavond samen.
om geïnspecteerd te worden. Zoals je aan de lage kant ziet, met zeker de mensen willen nog geen eentje als je dat zou willen. Want dat en ik weet zeker ook, de wortelboeren willen best wel even durchspeulen. Ik wil even nog één keer het woord nummer en het woord goed lustig in. Veel van deze week hebben dit jaar speciaal iemand op het oog om oorlog te declareren. Dus iemand die misschien spontaan niet verwacht, maar iemand die u waarschijnlijk in die afgelopen weken boeit al die tempeliers het meest gevolgd heeft. Dat is onze hand, onze voetgraaf. Iemand die volgens niet